wat ik ook ga zeggen. Veer, Duo XL en Jeff Verheiden verwensen u een goede kerstmis en een gelukkig nieuwjaar. Ja, kerstmis 2020. Het is me get. Maar we laten ons niet eronder krijgen, lui. Leef lui, goeie bijeen en maak het gezellig. Hoe gij zit tussen de lampjes in. Bij de zonnestraal in Meersen of het kerstwinkeltje in Meersen. Niet te geloven. En het servies is al klaar voor de versoep. Dus lieflui, lekker toes, samen, gezellig, tussen de neegstjes en de kerstjes, gezellig kerstmis vieren. Dat is toch ook leuk. Doei!